Ja, en eindelijk is het zover dat de gemeente Lenten dus eindelijk echt bestaat. Een heel historisch moment. Voor de eerste keer dat de enclave erkend werd. Lenten in de Friese Markt. Van de gemeente Lenten. Een soort Liechtenstein binnen ons grondgebied. Ja, en we hebben hier best wel veel vermogende mensen, dus dat biedt wel perspectief voor de economie van Terrennen. We zien je elke keer op naar Elanten ziek je. En ja, de ene keer richten wij ons, zoals nou dit hier, bijvoorbeeld op een compleet nieuw verhaal hier in de Chameleonpleert. Nou ja, dat vergt nogal wat tijd en investering. Maar dat zijn zulke leuke dingen natuurlijk om te doen. En het merkt straks, mensen komen er echt speciaal voor het nieuwe verhaal hier naar Terrennen te. De bezoekers moeten dit december op zoek naar het ambtsketting van de burgemeester. Want kwart na de beëdiging is hij die alweer kwijt. Hierdoor is Lenten onbestuurbaar geworden. Het Chameleonpark wrakselen lang met een ouderwets imago en veromrinnende bezoekersaantallen. Maar zo'n 2010 zit het weer in de lift. Vlien hier kwamen 34.000 mensen naar de attractie bij Terhinnen. Eigenlijk sinds wij begonnen binnen in 2010 zit voor ons een opwaartse lijn in bezoekersaantallen, maar ook in de recensies die wij weer omkrijgen. Dus wij timmeren hartstikke leuk aan de dik, vinden wij zelfs.